Mag je knippen? Ik mag knippen, ik doe het liever niet. Oh god. Maar als je hele grove dingen zegt, dan haal ik het eruit. Ik kan het bliepen. Ja, klopt, dat heb ik in het verleden ook wel eens gedaan. Alleen bij mij. Bij jou heb ik dat heel veel gedaan, bij Sam heb ik dat heel veel gedaan. En bij die duizend andere mensen. Ik had niet gekeken, hij zit altijd te schelden. Dan zeg jij zo, Sam gebruikt die woorden die ik liever niet gebruik. Ja, klopt. Hallo kijkers van Harmer Frodo en welkom bij de 5e podcast. Vandaag ben ik met Noah Sandbrink, waar we de afspraak al 5 maanden hadden staan of zoiets. Ja. En nu is hij er eindelijk, hoe gaat het? Prima. Nog dingen gedaan sinds quarantaine? Nou ja, gegamed, weer niet eigenlijk, een beetje geluid. Af en toe gewerkt. Veel en, geld verdiend? Nee, valt eigenlijk wel mee. Dus eigenlijk al die tijd verspild? Nee, want ik heb wel wat geld verdiend, maar kom weer. Maar sinds kort weer trainen, gewoon voetbal, dus het gaat langzaam weer zijn gangetje. Ja. En jij gaat naar HBO volgend jaar? Ik ga naar de HBO, op de 1plein. En moet je daar nog dingen voor doen in de hele vakantie dinges? Nee, ik heb alles al geregeld. Nog een paar dingetjes doen met het geld, dat er automatisch geld wordt afgeschreven. Mm-hmm. Voor de rest alles geregeld. En jij blijft thuis wonen dus? Ik blijf thuis wonen. Omdat? Gewoon geen zin om nou ja, dus? Het is niet echt nodig en het scheelt heel veel geld. Ja, zeker waar. Heel veel geld. Mm-hmm. Dat is mijn En jij hebt ook alles gehaald met voldoendes? Even kijken hoor. Jezus, 8 en 7's. Ja. Zo, dat heb je goed gedaan. Ik heb Engels een 5. Voor de rest alles een 6. Op een nippertje geschiedenis. En een 6 gehaald. Mm-hmm. En nog een compensatiepunt met natuurkunde? Ik weet het niet meer. Nee, met wiskunde. Oh ja. Met wiskunde had ik nog een 7 gehaald, dus gemiddeld een 6. Maar ik had zeg maar 2 5's, Engels en geschiedenis. Maar aangezien een van de 2 een kernvak is, moet er dan of een compensatiepunt bij of eentje moet naar een 6. En toen had ik voor geschiedenis had ik een 5,4 gehaald. Mm-hmm. En ik neem een 5,9 en ik moet een 6,0 halen. En toen dacht ik, nou ga ik natuurkunde herkansen, want dan kan ik daar een compensatiepunt voor halen. En toen kwam ik erachter dat ik verkeerd had gerekend, dat ik moest een 11,5 halen. Oh. Dus ik, een uur voor de toets brullen bellen, ik zeg, mag ik niet geschiedenis doen? Heb ik zonder te leren een 6,6 gehaald. Hoe heb je dan toch nog geschiedenis gehaald? Weet ik niet. Dus daar had ik uiteindelijk een 6 voor geschiedenis, maar toen kwam wiskunde er ook nog op en een 8,5 of zo. Dus er stond er nog een 7 voor wiskunde, dus dan zat ik al ruim overheen. Dat is wel het beste verhaal ooit. Ja, dat je 11,5 moest halen. Had je dan gerekend dat hij het verkeer meetelde ofzo? Ik weet niet wat ik heb gedaan. Ik heb waarschijnlijk gewoon de cijfers verkeerd opgeteld ofzo. Ja. Maar ik deed dit in zo'n programmaatje gewoon op het internet. Mm-hmm. Dus verkeerd ingevoerd ofzo. Ja. Grappig. En ben je blij dat er geen examens doorgingen of? Ja. Ja, over het algemeen wel. Er zitten natuurlijk ook nadelen aan. Ja. Maar ik had eigenlijk echt geen zin om zo over te liggen. Dat is het meer. En dan in zo'n zaaltje 3 uur zitten, een beetje naar Engels doen. Engels, naar die piepo's die dan Engels gaan praten, luisteren. Ja, ik had er op zich wel zin in hoor. Ik niet. Ja, je hebt dus, toch een beetje dat teamgevoel van dat je er met heel haat op uit. Dat is dan wel weer een van die nadelen. Maar over het algemeen ben ik nu veel makkelijker gekomen. Ja, ik ook, want ik heb dus uiteindelijk heb ik al mijn herkansingen nog gedaan. Dus ik hoefde niks te herkansen meer. En toen dacht ik van, weet je wat, ik ga dat gewoon doen. En toen kwam ik zo op school en zelfs docenten kwamen chagrijnig naar mij toe van, nu moet ik een toets nakijken terwijl het geen zin heeft dat je hem gemaakt hebt. En toen dacht ik van, jawel, ik wil gewoon een mooi lijstje hebben. Maar ja, het nadeel is dat niemand dit ooit gaat zien, want volgend jaar zit ik op VWO, dus je ja. Je gaat VWO? Ja. Maar je ging toch de PABO doen? Ja, ik had daar geen zin meer in. Wat ga je nu doen? Dat weet je niet. Ja, nu ga ik 2 jaar VWO doen en dan werkloos of zo. Oké. Oh, ik dacht dat je gewoon PABO ging doen. Ja, nee, ik had dus... PABO is toch ook gewoon een mbo-studie? Ja, mbo, hbo, universitair, kan allemaal. Dat kan allemaal. Volgens mij weet ik niet 100%. Zou je dan tijdens die studie stage lopen? Ja, al vanaf week 8 loop je stage. Want ik heb nog nooit een stagiaire gehad van 19... Nee. Jij bent nu 17, dus dan zou je volgend jaar ongeveer 17, 18 zijn. Ik heb nog nooit een stagiair op de basisschool gehad van die leeftijd. Ja, precies. Maar ik had dus altijd gezegd van, ik ga gewoon de PABO doen. Allemaal 100% goed. En toen zei mijn mentor dus,
ja, maar ik moet van de school zeggen dat als je een studie zeker weet, dat je dan een meeloopdag moet volgen. Dus ik denk, oké, prima, ik ga zo'n meeloopdag volgen. Ik gooi hem op een dag met gym, heb ik geen zin in. Ga ik lekker daarheen, ben ik om 1 uur alweer thuis, hele dag geskipt. Prima. Yeah. Dus ik kom daar en op de pabo staan 2 leerlingen voor de klas die zeggen, oh ja, even voor de duidelijkheid, wij worden betaald om hier te staan. Ik had hier liever niet gestaan. Wat is dat voor... Toen dacht ik, als de 2 gemotiveerdste leerlingen van de pabo betaald worden om ons over te halen. Zijn. Wat moet dat dan voor slechte studie zijn? Ja, ja, dus op zich, na die open dag dacht ik een beetje van, ja hallo, ik heb hier helemaal geen zin in. Volgens mij is het nu wel dat het minder kost. Volgens mij krijg je allemaal van de overheid als je de pabo doet. Ja klopt, maar de overheid die wil dat dus zo makkelijk mogelijk maken. Dus nu willen ze de toetsen die je moet maken om überhaupt toegelaten te worden op de pabo, willen ze weghalen. Zodat iedereen toegelaten wordt op de pabo. Maar dan denk ik van ja... Dus staan er straks allemaal piepboos voor de klas. Ja, daarom. Ik denk als ik straks met allemaal mensen met een IQ van 20 die studie ga doen, dan heb ik er ook geen zin in. Ja. En jij, welke studie ga jij doen? Retail management en ondernemerschap. En waarom? Lijkt me leuk. Je gaat in het eerste jaar zet je gelijk een bedrijf op. Dus je leert in de praktijk. En je studeert af met een businessplan. Dus als je klaar bent, dan kan je gelijk aan de slag met een bedrijf. Maar als je in het eerste jaar een goed bedrijf opzet, kan je ook daarmee doorgaan. Maar dat is dan in je eigen tijd vooral. Ja. Maar het is vooral heel erg in de praktijk. En je gaat ook stage lopen bij andere bedrijven. En dan ga je hun helpen met problemen. Dus ik denk dat je daar heel veel van kan leren. Mm-hmm. En dan... ja, neem ik aan dat ik daarna na de studie een eigen bedrijf opzet. Maar dan wat voor bedrijf? Weet ik niet. Ik zou ook nog bij een ander bedrijf ergens kunnen zitten. En hoe heb je dan gekozen voor deze studie? Open dagen bezocht en dat soort dingen? Ja, dat heb ik al heel vroeg gedaan. Dus van begin het 4e of zo ben ik gelijk naar open dagen gegaan. En daar heb ik wel heel veel geluk mee, want nu zijn ze er allemaal niet. Ja, en een meeloopdag nog gedaan? Ja, ik heb 1 meeloopdag gedaan. Maar toen wist ik eigenlijk al een beetje van, ja, ik ga waarschijnlijk deze studie doen. En toen heb ik even een meeloopdag gedaan. Wist ik het wel zeker. Toen ben ik ook gewoon gestopt met kijken. Ja. En staat er nog bepaalde eisen aan die studie van vakken die je gedaan moest hebben of dat soort dingen? Geen idee. Maar ja, ik heb bedrijfseconomie en economie gedaan. En dat lijkt mij de vakken die je het meest nodig hebt. Oh, je hebt niet gekeken wat je ervoor nodig hebt? Nee. Dat is meestal wel handig voordat je aan de studie begint. Ja, misschien heb ik er wel naar gekeken, maar ik kan niet herinneren. Maar ik ben in ieder geval toegelaten, dus het is geen probleem. Mm-hmm. Moet je nog instaptoetsen maken? Ik weet eigenlijk helemaal niet zoveel. Ja. Heel tof. Ja, goed geregeld. Ja, zeker. Ja. Maar daar heb je wel zin in volgend jaar. Ja, het is wel... ik zie er een beetje tegenop om weer opnieuw een soort van te beginnen. Mensen die ik niet ken en... Mm-hmm. Iets nieuws, maar aan de ene kant heb ik ook echt geen zin meer in die middelbare school. Ja. Dat ik Engelse woordjes moet leren en dat... Hoe heet dat? Wat? Dat als je de normering veel te hoog is, dat je dan zeg maar de helft van de woorden goed hebt, maar dan nog maar 1 krijgt. Ja, omdat dat is mijn Nederlands, dat doe ik nog altijd. Heb ik geen zin meer in. Dus op zich zie ik er wel naar uit om een ander soort onderwijs te volgen. Ja, ik vraag mezelf dus ook af of volgend jaar een soort jaar wordt dat ik alles easy doe, omdat ik al een jaar ouder ben dan alles en al mijn HAVO helemaal op afgerond en zo. Of dat ik het toch wel moeilijk ga krijgen daar, maar ik ga ervan uit dat VWO niet echt een probleem voor mij hoeft te zijn ofzo. Oh, jij komt bij mijn vrienden in de klas. Dat vind ik heel grappig. Het zit allemaal op VWO. Maar zitten die in VWO 4 op dit moment? Dus ja, dan zit ik daar ook bij volgend jaar. Nice. Wordt ook drama. Ga ik nog een keer op zee reis? We hebben al die video's gekeken met mij en jou. Ja. Distracts. Oh ja, 100% goed. Prachtig. Dat wordt mooi zeg. Ja. Dat vind ik echt prachtig. En ik ga ook nog op zeedreis volgend jaar. Dus ik weet niet waar al je vrienden met VWO. Ja. Een paar gaan naar Oostenrijk volgens mij. Je bent naar Schotland geweest. Dus dan ga je waarschijnlijk niet naar Schotland deze keer. Ik weet niet waar de anderen heen gingen. Ja, Oostenrijk zou ik ook wel willen. Rome zou ik ook tof vinden. Oostenrijk is echt leuke sporten. En voor de rest is het... Ja, eigenlijk is alles op zich wel leuk als je met een goede groep gaat. Mm-hmm. Neem ik aan. Oostenrijk was het in ieder geval wel. Ja, ik heb je vlog gekeken. Ja.
Ja. En die hebt de vlog geüpload. Ja. Dus ja, het gaat vooral om de groep met wie je gaat. En dan als de stedenreisactiviteiten ook leuk zijn, is dat mooi meegenomen. Ja, ik kijk meestal inderdaad wel met wie ik ga dan naar waar ik ga. Ja, je moet niet zomaar ergens inschrijven. Ja, daarom maar. We zitten met een vrij grote vorig groep. Vorig jaar zat je met Robin en zo, toch? Met Robin, ja. Oh, nee, ik bedoel Robin. Nee, Robin blijft zitten. Ha! Ik ga met de podcast maken. Nee, maar wel met nu moet ik knippen. Vossen. Ja, en Rinsen. En Vinsen. Ja, en dat hele team. Ja. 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 Dus dat was wel de week waar ik in het allermeest gevlogd heb. Ik heb uit 7 dagen 9 vlogs gehaald. Hoe heb je dat gedaan? Ja, op de eerste dag kwam ik daar zo aan. Water springen? Ja. Ook 3 thumbnails gewoon van mij in het water. Dat was het vooral, ja. Ja, en ook gewoon op de eerste dag heb ik meer dan 3 uur aan beeldmateriaal gemaakt. Dus ik ook wel zo, hallo, we zijn nu in Schotland. En al die docenten kregen al zo'n hekel aan me. Of alleen al die eerste dag, van dat ik de hele tijd daar zo stond. Ja, jongens, even wachten. Dus dat was echt hilarisch. Beste reis van mijn leven. Welke docent mag jij het meest? Welke docent ik het meest mag? Ja. Oh, ik vond mevrouw van Engels. Vond ik geweldig. Die ken ik niet zo goed. Ja, ik weet wie het is, maar... Die had ik toen nog uitgenodigd voor de podcast. En toen zei ze... Wel, niemand vindt mij interessant. Maar ze komt niet. Nee, ze komt niet. Ja, de podcast met een docent, dat was echt mooi geweest. Ja. Ik wou eigenlijk mijn mentor nog uitnodigen. Ja, heb jij je telefoongesprek dat je gebeld werd opgenomen? Ja, alleen mijn moeder stopte met opnemen. Dus het is heel half. Ik heb hem helemaal opgenomen. Je hoort zo, ja, Noah, ik bel je met het heugelijke nieuws en dan stopt het filmpje. Voor net de climax. Wat een anti-clickbait is maar dat. Ik wist het zeg maar, want ik had al met Brule gepraat en ook in mijn cijferlijst doorgestuurd. Brule heeft me heel erg geholpen met de laatste dingetjes. Ze heeft die toets ook gewoon gezegd, ja dan maak jij gewoon een geschiedenis. Gewoon een uur van tevoren. Ja. Ze heeft met PWS ook heel veel geholpen. Hmm? Dus nu weet ik niet meer wat ik moet zeggen. Ja, maar ja in ieder geval. Ik heb toen, wow, waarom ben jij zo veel geholpen trouwens? Ja, weet ik niet. Ja, ik had toen uiteindelijk dat ik nog 2 toetsen wou herkansen, die ik ergens in de eerste periode had gemaakt, maar toen mocht ik er nog maar 1 herkansen, dus dat was heel irritant. Maar ik had echt in de eerste periode dat ik maar 2 onvoldoendes gehad en die wou ik er allebei uit hebben, dus dat was super grappig. Maar ja, ik ben ontzettend tevreden met mijn hele lijstje. Even kijken hoor. Met een 8 voor Nederlands, een 6 voor Engels, een 8 voor... Ja, dus een 4 toch? Ja, 4 dus 7 ook. Ja. Weet je heks voor? Ja. Die is ook mijn mentor. Is seks voor de enige filosofie? Dat is het niet. Nee, op VWO heb je er ook nog 1. Maar die geeft alleen les op VWO. Oh ja. Maar dus, volgend jaar... Maar hij deed toch allemaal van die dingen van... Zo'n spelletje en dan de winnaar kreeg je 10 en de verliezer een 6 of zo. Ja, daar kon ik echt boos om worden. Zo werkte het niet. Ja, hij ging dan zo staan. Jongens, vandaag gaan we gratis 10 halen. Gevangenen dilemma. Dus ja. Dan moest jij... En dan was het of iedereen kreeg een 8 of de helft kreeg een 10 en de helft kreeg een 6. Een 1 zelfs. Een 1. Ja. Dus als jij... Dan kan je echt niet maken. Dus als jij opschreef een 10 en ik schreef op een 8, dan kreeg jij een 10 en kreeg ik een 1. Dus als jij opschreef een 8 en ik schreef een 8 op, kregen we allebei een 8. Als ik opschreef een 10 en jij schreef op een 8, dan kreeg ik een 10 en jij een 1. Maar uiteindelijk heeft iedereen een 10 gekregen, toch? Nee, uiteindelijk heeft iedereen toen een 8 gekregen. Oh. Dus er waren ook mensen die hadden een 10 in de eerste instantie, kwam op magister, kregen toen een 8. Wat voel je dan genaaid? Wat een piepo, mensen. Ja, maar toen... ik kon daar echt zo boos om worden. Maar ik wist, dat staat niet in het PTA. Dus toen dacht ik van, oh ja, maar hij bedoelt het gewoon als grap. Dus ik dacht van, ik ben ontzettend slim. Ik ga gewoon langs bij meneer Buwalda, die was toen nog leidinggevende. Dus ik dacht van, ik ga daar even langs en dan zeg ik van, ja meneer Hexpel is dit gaan bedenken. En toen zei hij... Ja, nee, dat is gewoon een extra cijfer. En toen dacht ik echt van, nou, wat? Hoe kan dat? Toen was er opeens iets aan het HAVO 5 PTA, HAVO 4 PTA toegevoegd. En dan denk ik ook van, hallo, zo werkt het niet. Ook landelijk, iedereen deed het wel. Nee. Alleen bij onze school. Nee, Buwalda mocht ik echt niet. Daar werd ik in boos omdat ik vrij vroeg.
Ja, hij vond het nooit zo leuk als iedereen naar zijn kantoor kwam om te zeggen dat ze het laatste 2 uur hadden en daarvoor 3 tussenuren. Dat had ik altijd. Maar dat had ik ook altijd. Hij werd echt boos, maar het was ook in zijn les. Misschien, dus misschien is dat de reden dat hij boos werd. Je ging vragen waar hij les heeft en dan naar zijn lokaal. Ja, ik klopte gewoon aan. Ik zeg, kan ik even met je praten? En toen zei hij, ja, ik kom er zo aan, maar ik zit eigenlijk in mijn les. Dus niet heel handig. En toen ging hij uiteindelijk met me praten. En toen ging het dus over dat ik vrij veel heb. Vond hij niet leuk. Oh, dat is heel mooi. Ja, ja, ja. Dus, Hij was nog mee naar onze excursie naar Hoorn. Oh ja. Ja. Toen ging iedereen lekker pauze houden. Toen ging jij rondlopen en nog meer dingen filmen. Ja, ik had nog helemaal niks. Iedereen was zo saai. Dus toen ging... Ik was niet saai, ik was super. Jij was super, ja. Dat jij uiteindelijk zegt, moet je mij niet vloggen. En toen ging ik naast jou staan. En toen zei je, oké, film Jan-Pieter zo'n Koen maar weer. En toen ging Jan-Pieter zo'n Koen weer filmen. En die gaat nu weg daar. Het zal vast niet meer weg. Ze hadden toch iets toegevoegd van meer tekst of zo ook over de slechte punten. Ja, precies. Maar nog steeds heb je al die hooligans die dan er naartoe komen en zeggen, hij moet weg, wie die ook is. Maar ja, als ze er een standbeeld neerzetten van Mark Rutte, vinden ze ook dat hij weg moet. Dus ja, het is gewoon drama op dit moment. Het standbeeld van Mark Rutte, die zou ik in de tuin zetten. Ja, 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 ja. Ik wil zo'n cardboard van Mark Rutte hierachter hebben. Kan je dat gewoon bestellen ergens? Ja, maar ze waren tijdelijk out of stock. En hoe duur is dat? 35 euro. Zo. Plus iets van 30 euro verzendkosten, omdat je het in een 2 meter lang pakket moet versturen. En dat wil niemand bezorgen. Nee, ik vind het heel gek. Ja, ja, dus ja, geweldig. Kan die niet in stukjes worden bezorgd? Ja, dus misschien zeg maar dat achterste stuk, dat je dat zo erin kan schuiven of zo. Hallo, hier heb je het hoofd van Mark Rutte. Hier 2 armen. Ja, ja, ja. Goed idee om zo'n cardboard hier achter te zetten. Maar je moet hem op de grond zetten, toch? Ik ga hem gewoon hier op plakken. Dan plak hem gewoon op de deur. Jij bent ook de enige die zijn cijferlijst ergens ophangt. Dat heb ik echt nog nooit gezien. Ja, nee, maar ik dacht zo van, yo, ik ga even flexen hier op de achtergrond. Hier hangt dus mijn cijferlijst. Dit is hem, die zien jullie net niet. Maar ik heb hier ook gewoon mijn planning van complottheorie. Mijn goed nieuwe serie heb ik hangen. Echt? Ja, ja, ja. Hier voor 9-11 en Pearl Harbor en zo. Super. Maar daar ga je, zeg maar, echt serieus op in. Ja, ja. Ja, dat is wel. En dan ga ik vertellen wat de complottheorie is en waarom mensen dat denken en dat soort dingen. Dus op zich wel tof. Dan heb ik hier mijn hele planning liggen met diploma-uitreiking en jouw afspraak van vandaag en dat soort dingen. Wat ga je met Lucas doen? En met Lucas ga ik Harm Vrode Vlog 100 kijken. Want we gingen dus inbreken in een verlaten gebouw. Oh ja. En toen. Kijken. Maar toen. Nee, die komt nog online, dus die is nog niet online. Maar toen zei Lucas. Heb je dan een trailer geüpload of zo? Want ik zag er wel iets van. Ik heb op mijn Instagram geüpload dat het kwam. Dat kan zijn. Maar toen zei Lucas van, ik wil niet dat je filmt hoe je binnenkomt. Want je kwam op best wel een rare manier binnen. Jij? Of hij? Allebei? Nee. Je komt op een manier binnen hoe hij alleen maar weet hoe je dat gebouw inkomt. Doordat hij ergens... wil niet verklappen of en hij wil niet dat andere mensen weten dat hij weet. Hij wil niet dat andere vlogkijkers daar naar binnen gaan. Ah. Dus nu wil hij helemaal de vlog gaan checken om te kijken of ik niet dat film. Waar ging je naartoe? En dan verlaat gewoon in Leusden of zo, een soort school. Oh, weet je welke school? Nee! Maar ja, in ieder geval. Ik ga even Insta kijken. Ik ga rustig door. Ik wil weten welke school het is. Ja, nee, maar ik heb hem niet op mijn Insta staan. Je zegt net dat je hem op je Insta hebt geüpload. Nee, ik heb op mijn Insta heb ik een spoiler van Harm Vrode Vlog 100 gezet, maar daar zijn we niet in dat lokaal. Hier, ik kan hem wel. Ik kan hem hier zo wel even laten zien waar we zijn. Ik wil weten welke. Ja, ik ga dat zo wel later wel even laten zien. Dus ja, maar ja, toen gingen we daar inbreken en nu wil hij niet dat ik laat zien hoe we daar naar binnen zijn gegaan en zo. Dan is gaan andere mensen gaan houden. Het was ook super grappig, we gingen daar eerst naar binnen en zo. En je gaat op een enorme open plek, ga je daar naar binnen. En toen gingen we terug en daar was zo'n man en die stond gewoon zo te filmen. Hoe wij daar uitkwamen. Oh, dat heb ik ook zo vaak gehad. En zo te filmen gewoon zo van, hallo? Ja, maar ja. Wat gaat hij ook doen? Ja, dus ik zei zo tegen degene met wie ik was. Ja, hij filmde 2e angel voor mijn vlog. Ja, toen ik 2 jaar geleden, denk ik, echt een pleuris jong was. Ik deed altijd echt dingen die eigenlijk net wel kunnen. Toen was er zo'n verlaten gebouw, zo'n verlaten school ook. Mm-hmm. En toen wouden we zo'n steen door eruit gooien. Ziek leuk. Echt niet normaal leuk. Mm-hmm. En toen was ik zo met die steen bezig. En toen keek ik zo rechts van en stond zo'n vrouw zo te verfrikken. En ik dacht, hi. En ik zo die steen wegleggen. En snel
Je weet dat ook zo'n crimineel die echt dingen wil mollen in zo'n verlaten gebouw. Ja, maar op zich ging het toch tegen de grond. Dus op zich is het niet heel erg. Maar het is gewoon niet de bedoeling. Ja, nee, precies. Maar ik probeer altijd niet echt... Qua als je op een vlog iets zet, dan weet je dat iedereen het kan zien. Dus ik film altijd in real time. Dat je ziet hoe we daar naar binnen gaan en ziet hoe je daar naar buiten gaat zonder knippies. Want, nee, zodat je echt kan zien dat je niks fout hebt. Zodat je echt zien dat we niks fout hebben gedaan. Want ik heb er nooit echt zin in dat ik gewoon iets leuks probeer op te nemen. En politie later zegt dat wij dingen... Maar als dat gebouw die nacht in de fik was gezet, dan waren wij de schuldigen daarvan. Dus ja. Niet als je het helemaal hebt gefilmd. Ja, maar dan had waarschijnlijk toch nog gedacht dat wij het gedaan hadden of zo. Ja, oké. Ik kan even Lucas buiten beeld laten zetten of zo. Mm-hmm. Je was ook naar Walibi gegaan, toch? En zeker, maar voor de volgende 99. Hoe werkt dat qua corona? Er worden maar een aantal mensen toegelaten in het park. Maar dat zijn er best wel veel. Iets van heel veel. In ieder geval. Ja, ik heb geen idee welk aantal. Ik gok 200 of zo. En dan zeg je dus in de app van ik wacht nu virtueel voor die achtbaan. En dan zeggen zij, oké, om 12:45 kan je in die achtbaan. En dan om 12:45 pas verschijnt er op je schermpje een QR-code. En dan kan je die scannen. En dan mag je naar binnen. Ja, dat doet Walibi wel goed. Ja. En het voordeel is dat je in de tussentijd nog naar attracties mag waar eigenlijk niemand ingaat. Zoals dat Merlin's Castle en dat soort dingen. Merlin is leuk. Ja. Zo met die stoksen. Ja. Ben ik ook heel vaak op stuk gegaan. Gewoon 3 keer achter elkaar in. En dan gingen we elke keer... Die mensen die daar binnen staan, die vinden het niet leuk als je gaat eten. Dus ze geven 3 keer achter elkaar. Geen beter daar binnen zitten eten. En dan zei ze, leg het even weg, oké? Is goed, en dan pak ik het anders. Die mensen die willen echt... Wat irritant zeg. Je hebt ook die tweeling die bij ons op school zit. Luc en... dat is eentje in bril. Luc en... Weet je wat ik bedoel? Nee. Nou, die werken dus daar. En dan ging ik altijd met hem een beetje irriteren. Dus hij stond dan bij die wachtwagen van die vrije val. Ja. Ging hem gewoon irriteren. Dat was erg leuk. En foto's van mezelf erdrop altijd in de rij. Mm-hmm. Erdrop is zeg maar dat je krijgt op je telefoon pak je foto. En dan iedereen met een iPhone in de buurt. Dan kan je hem naar airdroppen en dan krijg je hem gewoon flink groot in een beeldscherm geschoven. Met wil je deze foto toevoegen? Noah Sandring wil hem delen. allemaal random foto's delen. Waarom werkt Weet ik niet. Je kan het vast wel uitzetten, maar niemand heeft dat uitstaan. Want het zit ergens diep in de instellingen verstopt. Maar ik was ook een keer in Barcelona, was ik bij het FC Barcelona stadion. En toen kreeg ik echt gewoon allemaal echte foto's van afgehakte handen en zo geairdrop. En die kwamen dus gewoon vol in mijn beeld. En ik dacht, waar kan ik dit uitzetten? Dat was echt niet normaal smerig. Ik weet dat dit sowieso nu al gedemonetized is. Ik zei effing. Ja, nee, maar de afgehakte handen meer. Krijg je sowieso money dan. Nee. Dat kan toch ook niet doen. Nee, maar het is toch handig dat als ik ooit er wel geld mee ga verdienen, dan deze video's dan aanstaan. Ja, maar ja. Ik ga misschien naar Barcelona, dus met de stedenreis. Oh ja. Ja, ik wil ook wel naar Andalusië of zo, want dan krijg je heel veel vrijheid. Maar al die pipo's die wilden roken, en dat mag officieel volgens de wet vanaf je 16 in Oostenrijk. Mm-hmm. Maar elke sigarettenwinkel zelfs nog, gewoon 18. Ja. Dus we hebben uiteindelijk een uur ergens voor sigarettenwinkels heten en hun allemaal aan mensen vragen. En toen zei Bram, ik ben er klaar mee. Ik wil gewoon gaan. Ik heb hier helemaal geen zin meer in. Dus Bram zegt, ik vraag het wel voor jullie, want hun durft het de helft van de tijd niet. En toen vroeg hij het aan een politieagent die geen dienst had. Dat kan ook alleen Bram overkomen. Toen werd hij weggestuurd. Ja, in België mag je dus als je 16 bent bier drinken. Dus dat scheelt enorm. Dus. Ik word even naar België. Ja, nee, ik heb een familie in België met wie ik dan gewoon af en toe een biertje doe. En dat is superleuk. Maar daarom snap ik ook niet dat ze daar nooit in de EU het helemaal gelijk hebben zitten trekken met alle landen. Wanneer gaan ze dan met die tijd doen? Met die zomer- en wintertijd? Want daar gaat er één van afgeschaft. Ja, dat zou in 2022 worden. Ik snap het dan niet van... Het is niet een hele grote beslissing of zo. Want je zegt gewoon vanaf nu is het deze tijd. Maar dan moet je opeens daar 3 jaar over praten of zo. Ja, kan toch ook in een weekje? Ja. Voor mij lijkt dat maar niet zo moeilijk. Misschien dat de wetgeving... heel moeilijk doet, maar op zich de beslissing maken hoeft niet zo heel moeilijk.
Ja, maar het stom is ook dat niemand er iets van begrijpt. Want mensen denken dat zomertijd zomer is. Daar ging ze aan mensen vragen. Ik heb Lubach gekeken, ik ben echt fan van Lubach. Ja, ja, ik ben eigenlijk altijd wel met hem eens. Jij dan weer niet. Nee. Hij is rechts, jij links. Maar dus, dan ging ze aan mensen vragen, heb je liever zomer of wintertijd? Zeggen ze, zomer kan ik lekker in mijn zwemkleding op het strand. Ja, dat was zo dom. Maar hij legde het op zich wel goed uit met die kaart. Ja, daarom, dus dat wintertijd beter is. Maar het probleem is een beetje, we kunnen er niet een referendum over. Wacht, het referendum is afgeschaft. Het raadgevend referendum, ja. Maar het normaal referendum? Nee, want ze kunnen ook nog een keer zeggen van, we doen een überhaupt een referendum, voegen we toe. Ja. En dan zorg je dat het volk erover kan beslissen. Dat heb je in Zwitserland bijvoorbeeld. Mm-hmm. Maar dat hebben wij in Nederland nog nooit gehad. En wij hebben wel dat raadgevend referendum gehad. Maar dan is het zo dat eerst er een wet door de Kamer is. Dus bijvoorbeeld dat ze in de Kamer hebben besloten van, yo, Oekraïne geen steun. Of Oekraïne wel steun. En dat wij dan als Nederland zeggen, ja, Oekraïne geen steun. En dan zegt de regering weer, oké, dat is jullie raad, maar boeien. En dan, dus eigenlijk het raadgeverrendum was gewoon om een beetje te lijken alsof we heel democratisch zijn. Ja, ja, ja. En dan in landen zoals Zwitserland kan het volk echt dingen beslissen. Maar ja, dan vraag je je ook af van, is dat heel slim? Want zo'n ding als zomer- en wintertijd, als je daar een referendum over zou doen, ja, 99% heeft geen idee. Zo was het met Oekraïne ook. Heel veel mensen hadden geen idee waar het over ging. Maar die gingen gewoon stemmen omdat ze dat tof vonden. Ja, want het zou heel logisch zijn als we hier een referendum over hadden. Maar ja, ja, ja. Niemand snapt het. Ja, dus daarom, het zoals Lubach het uitlegde, is wintertijd gewoon het beste. Maar ja. Ja, als we maar niet hetzelfde als Duitsland gingen doen. Want dan liepen wij heel erg achter of zo. Ja, ja. Dat maakt ook niet heel veel uit. Want het blijven de getalletjes op de klok. Maar het is wel dat dan je ritme moet je een beetje aanpassen. Ja, maar als je dan permanent zomertijd doet, dan wordt het op bepaalde dagen in Amsterdam pas om 9:30 ochtends licht. Ja, maar als je dan gewoon op zich, naarmate van tijd, ga je dan aanpassen. Ja, als ze dan zeggen, het begint om 9:30 en we gaan door. Als je nu om 7:00 opstaat en het wordt dan pas om 9:30 licht, dan ga je om 9:00 nu opstaan en dan ga je 2:00 later naar bed. Maar dat kan je niet in één keer natuurlijk zo omdoen, want dan heb je natuurlijk nog wettelijke tijden, zoals zo laat mag je niet meer op deze straat lopen en het werk begint om 9:00. Dus uiteindelijk maakt het niet uit, maar het is wel handig. Mm-hmm. Maar dus daarom snap ik ook niet helemaal goed waarom dat uurtje klok verzetten, dat boeit ook vrij weinig. Waarom we dat niet gewoon doorzetten? Dat heeft wel volgens mij iets te maken met de kosten van het licht. Dat zeg maar dat het dan langer licht is. En dat het dan donker, als het donker is, dan zet je het licht aan. Maar als het donker is terwijl je slaapt, dan zet je geen licht aan. Ja. Dus ze proberen dat zo op de een of andere manier, ik weet niet precies hoe, te regelen dat je minder stroom gebruikt dan licht. Mm-hmm. Ja, ik heb nu met kranten lopen dat ik om 9:00 ga slapen en dan is het licht. En ik sla op 9:00 's avonds. 9:00 's avonds, ja. Oké, dan is het licht. En dan slaap ik op om, sta ik op om 3:30 en dan begint de schemering iets later. Wacht, 3:30, ik zat om 4:00 en dat is nog vroeger. Ja, 3:30. Dus dan staat de wekker om 3:15. En dan ben ik zo rond 6:00 hier weer. Dan duik ik 3:00 in mijn bed. En 9:30. Maar rij dat de hele vakantie volhouden? Ja. En dan, doe het al maar meer. Echt? Ja. Nou, maar ik gok dat als je aan de VWO begint, dat je dat niet gaat doen. Als ik het binnen een uurtje zou kunnen doen, ik doe het nu binnen 1.5 uur. Het echte lopen van de kant, want ik moet ook nog heen en terug fietsen. Ja. Maar als ik dat binnen een uurtje zou doen, dan zou ik het best wel op VWO nog kunnen doen. Maar alleen mensen die verklaren je heel snel als gek als je dat doet. Ja, nou ja, op zich als je het gewoon gaat sparen en het dan volgende vakantie weer doet, als je het leuk vindt. Ja. Ik zou het niet doen, maar ik heb een spaarrekening zelf voor mijn studie. Ja, dat is leuk. Voor met 2.500 op dit moment. Maar je weet nog niet wat je gaat doen, toch? Nee, maar ik kan nog 2 jaar sparen en dan heb ik zo 5.000 euro. Nou, ik had dus verwacht dat ik heel erg een studieschuld ging oplopen, zoals maar als bijvoorbeeld dat bedrijf niet zo uitpakken. En je niet zoveel werk maakt, dat je best wel een studieschuld hebt. Maar ik betaal dus het eerste jaar 1000 euro. En de andere 3 jaren 2000 per jaar. En dan kom je op 7000 euro uit. Maar dan krijg ik wel 150 euro per maand van de overheid. Ja, maar die 1000 euro is dan alleen collegegeld. Ja, je hebt nog boeken. Boeken. En dan heb je nog alles wat je leuk vindt wat hoort bij het studentenleven. Ik weet niet of je een studentenvereniging gaat doen. Nou, denk ik niet. Ik weet niet of je zin hebt om 2 keer per week met vrienden bier te gaan drinken in de stad. Als je 18 bent?
twee keer per week. Maar dat, in ieder geval, ja, dat zijn de dingen die geld gaan kosten. Ja, maar daar werk ik voor dan. Ja, precies. Maar ik had echt verwacht dat ik echt een lening aan moest vragen. Maar dat is gewoon niet nodig. Tenzij ik echt in de knoop kom. Ja, ik weet ook niet van iedereen er zoveel last van heeft. Want ja, natuurlijk, als je uit huis bent, is het. Als je uit huis bent, ga je heel veel lenen voor je huur. En er zijn natuurlijk mensen, ja, maximaal lenen en dan geef ik lekker alles uit in de stad. Lijkt mij gewoon niet handig. Maar. Heb jij ouders die nog iets betalen? Of, Nee, ze zeggen je werkt, je krijgt van de overheid, dus dikke prima. Want hoe krijg jij dan van de overheid? Aanvullende beurs. Oh, ja, tuurlijk. Dus je hebt, en ik krijg mijn OV, ik krijg een gift, mits ik binnen 10 jaar mijn studie afrond. Maar het is 4-jarige studie, dus dat moet wel. Ja, klopt. Hoop ik. Dus dan moet je zeg maar de inkomens van je ouders uitrekenen. En dan komt er een getal uit op en dat krijg je per maand gewoon als gift. Mm-hmm. Ook mits je die studie binnen 10 jaar afrondt. Ja. Alleen wat het nadeel was, het peiljaar was 2018. In 2018 hadden mijn ouders net een stuk meer verdiend. Mm-hmm. Maar we mochten het aanpassen op 2019. Zeg maar hoe minder je ouders hebben verdiend, hoe meer je van de overheid krijgt. Ja, ja, ja. Maar we mochten het aanpassen. Dus uiteindelijk kreeg ik nog wel 150 euro per maand. Dus dat is lekker. Ja, inderdaad. Dat is iets wat wel even goed meetelt. En als je dan even een beetje werkt en 2,50 per maand werkt? 2,50 per maand? Ja. 250. Ja. Okay. Dat is 400 euro per maand. Dan ben je vrij goed bezig, toch? 150 plus per maand. Dat voor som maak je. Oh. 400. Hallo. ik weet niet wat je uitrekenen. Ik zit, wat zit je nou getallen te noemen? Ja. Ja, dat is lekker. Mm-hmm. Dat is... Of je moet een ochtendbaan nemen, net als ik. Ik ga geen ochtendbaan nemen. Wat zitten mensen nou weer te appen? Super zon. Ik zie een hartje staan. Nee, het was een 100% teken. Oh. maar ja, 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 ik moet altijd. Ik zet even mijn wifi uit. Dat is handig. Wat voor telefoon heb je? Een Pocophone. Dat is best wel een goed ding. Pocophone? Ja, van een Chinees merk. Van Pokémon. Nee, dit is een Chinees merk, dus. We gaan even geen grapjes over maken trouwens. Anders worden we geboycott. Ja, anders vinden mensen ons niet meer leuk. Maar ik heb deze expres gekocht voor de camera. Want deze... Dat is een goede camera. Ja, dit is een... Dit is zeg maar de front of back. Nee, is frontcamera. En die is normaal. Ik heb nu tijdens een iPhone 6. Maar als ik die op frontcamera zet, dan zie je de pixels gewoon net niet zitten. Maar het is gewoon geen... Deze van een lekkere camera. Ja, komt omdat deze een dubbele camera heeft. En dus dit is op zich best wel een goed handig ding ofzo. Ik kan ook wel een linkje in de beschrijving zetten misschien voor de mensen die denken van... Wow, ik heb toevallig een nieuwe telefoon nodig. Ik heb toevallig een telefoon nodig. Maar ik vind de iPhone, het zijn poeptelefoons. Het systeem werkt niet goed en als er iets kapot gaat dan mag je dokken. En flink ook. Mm-hmm. Maar ik vind het leuk. Maar hoe bedoel je dan van ik heb hem tijdelijk? Ik heb een iPhone 7. Die heb ik laten vallen. En nu doet mijn microfoon het niet. En als ik bel, kan ik hem niet op de luidspreker zetten. En ik hoor sowieso niks. Mm-hmm. Dat werkt heel raar. Dus ik naar zo'n AMAC, dat is zo'n franchise van Apple. Ze zegt, we kunnen het wel laten maken, maar het kost je 400 euro. En in principe krijg je dan gewoon een nieuwe telefoon. Dus we maken hem eigenlijk niet eens. Ja. Dus ik zeg 400 euro. Ik heb deze voor 350 euro gekocht. Ik ga hem niet voor 400 laten maken. Dus ik hij zegt, ja, dan kan je altijd naar zo'n derde partij gaan. Dus ik naar zo'n Turk bij de Domino's, naast de Domino's. Die zegt, ja, nou, wat er dus is gebeurd, er zitten van die dingetjes op die moederbord en die zitten los. En die kan ik wel aan elkaar solderen. En dan ben je 140 euro kwijt. En dan heb je de kans dat binnen 6 maanden het probleem weer terugkomt. Mm-hmm. Ja, dat is. Dus ik ga hem niet laten maken. Dus ik heb uiteindelijk deze geleend van mijn moeder. Maar ik moet dus eigenlijk gewoon een nieuwe telefoon kopen. Ja. Ja, ik wil heel graag die 10 van Apple, maar dan ben ik een nieuw 700 euro kwijt en refurbished 500 euro. Mm-hmm. Dat is gewoon veel geld. Ja, ik had deze voor 380. Ja, kijk, dat is lekker, want het ziet eruit als gewoon echt een goede telefoon. Ja. Alleen, wat is Android? Android. Daar werk ik al mijn hele leven mee. Eigenlijk is alles Android behalve iPhone. Ja, daarom iPhone, dat is iets duurder voor die complexe software en zo. En daarom werk ik al mijn hele leven met Android. Ik heb Android nooit echt heel mooi gevonden, dat is het meer. Hoe bedoel je mooi gevonden? Ja, het systeem hoe het eruit ziet, ik weet niet. Ik vind bij Apple gewoon heel mooi eruit zien. Maar ja. Als je voor kwaliteit telefoon gaat, moet je zeker geen iPhone hebben. Ja, nee, dat is een stuk duurder voor wat je ervoor krijgt. Ja.
Maar in ieder geval ben ik met dit ding ontzettend tevreden, omdat het gewoon echt een goed ding is. Ja. En ik heb hem nu sinds april 2019. En hij doet het nog steeds 100% perfect. Ik heb echt nooit langer dan anderhalf jaar mijn telefoon gedaan. Ja, ik wil deze dus 3 jaar. De laatste 4 jaar heb ik volgens mij 3 telefoons gehad. En ben jij iemand die telefoon koopt of een abonnement neemt en per maand betaalt? Nee, daar heb ik nu wel naar zitten kijken. Maar ik weet niet of ik dat ga doen, want daar hou ik eigenlijk niet zo van. Nee, ik heb dat ook, dat ik daar helemaal niet van hou. Ik vind het helemaal niet chill. Ik denk, volgende maand moet ik weer 20 euro betalen. Ja. Ik moet wel iets werken, zeg maar, kan niet een maandje rust nemen. Mm-hmm. Dus ja, natuurlijk van 20 euro per maand kan ik gewoon betalen, maar het is niet fijn. Ik heb liever gewoon dat ik het in 1 keer afbetaal, dan ben je ook goedkoper uit. Het probleem is dan dat je het in 1 keer af moet betalen. Ja. Dus, maar ik koop ze eigenlijk al wel. Maar ik koop ze altijd refurbished, want dan zien ze er allemaal nog fantastisch uit. Je krijgt garantie als het uit niks kapot gaat. Behalve als je hem laat vallen, wat dus nu doet. En dan ben je gewoon veel goedkoper uit. Maar hoe gaat het eigenlijk niks kapot als je hem niet laat vallen? Nou, dat ze helemaal niet goed hebben gedaan. Oh ja, ja, ja. Want hun maken die telefoons. Mm-hmm. Van, hun kopen tweedehands, kopen ze van mensen en dan maken hun ze. En dan verkopen ze hem voor iets goedkoper dan de normale iPhone-prijs. Ja. En dan kan het zijn dat hun iets verkeerd hebben gedaan. En dan gaat er dus, zonder dat je hem laat vallen, in het water pleurt of zo, iets kapot en dan maken ze het gewoon gratis. Maar als je hem laat vallen, dan moet je dus wel betalen. Ja, ik heb dan altijd, als ik hem in 1 keer moet afbetalen, dan leen ik geld van mijn eigen spaarrekening. Ja. En dan betaal ik met werken dat weer terug van mijn eigen spaarrekening. Dus ja, dat komt altijd wel goed uit, want daar heb ik een soort oneindige pot op staan. Ik had dus zeg maar die choppies waar ik de telefoon gekocht heb gebeld. Of ge-emailed. Ik zeg ja, mijn telefoon heb ik gewoon laten vallen. Want als hun zeggen van ja, we zien dat het vals gehaald is, dan gaan hun gewoon kosten sturen. Maar dan moet ik hem dus opsturen. Dan kijken hun wat er mis is. En pas daarna zeggen ze hoeveel het gaat kosten. Mm-hmm. Dan zeg ik dan nee, dat wil ik niet. Dan mag ik 60 euro verzendkosten betalen. Maar kan je niet gewoon langs zo'n winkel of zo? Nee, want die zijn dus dicht vanwege de corona. Gewoon niet open. Gewoon al 3 maanden gewoon deuren gesloten. Ja, ja, ja. Echt raar. Want wanneer heb je hem laten vallen? Om mijn verjaardag. Dus 13 april. Oh ja. Ik heb nu, hier zitten ook 2 krassen in. Zo stom. Ik heb nooit een telefoon met een hoesje gehad. En daar had ik altijd na afloop spijt van. Dus toen ik deze kocht, dacht ik, ik bestel er meteen een bijpassend hoesje bij. Hoef ik niet meer naar dingen zoals Action of zo. Dus de allereerste keer dat ik hem laat vallen, laat ik hem vallen op de grond. Stuit het uit deze hoek. Vliegt dat hoesje eraf. Oh, nice. Terwijl ik hier letterlijk 25 voor dat hoesje betaald heb. En dan gaat hij zo vol bam, scherm, 2 krassen. Ik ga ze voortaan bij Moes kopen. M-O-U-S. Die hebben echt... En hebben echt gedesigned dat je gewoon de telefoon gewoon pakt en hem gewoon vol op de grond pleurt en dat hij gewoon heel blij. Dat is ook echt gemaakt voor van die mensen. Mm-hmm. Ja, ik had hier ook een telefoon. Deze had ik mee naar Schotland. Dit is echt zo'n ideaal ding. Hier, deze kan je van een flatgebouw naar beneden gooien en die doet het nog. Wat? Dan is de grond kapot. Nee, dit doet... Ja, de grond kapot, ja. 100%. Maar hier gooi je gewoon een simkaartje in. En dan kan je daar onbeperkt mee sms'en en bellen. Maar je kan alleen... Er zit er ook snake op of zo. Er zit niks op, behalve sms'en en bellen. Dus kan er altijd op. Dit kost 18 euro. Echt geweldig hoor. Maar dus ik heb dit de hele tijd als vlogcamera gehad. En deze had ik bij me als... Als je een activiteit ging doen of zo. Ja, nee, als ik die liet vallen, kon ik nog altijd bellen en sms'en. Deze gaat er ook. Dit hoesje, als ik 1 keer zo knijp, dan gaat hij eraf. Dus ik pak hem ook elke keer in mijn zak en dan pak ik alleen het hoesje. Ja. Dus echt heel onhandig. Dus ik moet gewoon een goed hoesje hebben en dan kan ik gewoon laten vallen. Ja, want ik had vroeger mijn pinpas dan achter mijn hoesje. Dus elke keer als ik pinpas nodig had, hoesje zo, hup, en dan ding. Maar daar gaat je hoesje dus kapot van, kwam ik achter. Ja, ja, wist ik veel. Maar je moet hem ook eigenlijk niet doen. Trouwens, die moestingen, die hebben echt zo'n dingetje dat je... pinpas erin kan doen, maar dat er iets tussen zit, zodat het niet met de magneten iets met je telefoon doet. Ja, inderdaad. Dat was ook wel naar als je pinpas dan opeens niet meer werkte. Dat ja, heb ik... of je telefoon, dat gaat met de batterij spelen of zo. Ik weet niet precies wat er gebeurt. Mm-hmm. Ik heb dat dus 2 keer gehad, dat mijn pinpas niet meer werkte. En dat is super naar, dat je bij een winkel staat, probeert af te rekenen en dat die 20 keer het niet doet. Ja, ik kan nu vanaf mijn 16e kan ik met mijn telefoon betalen. Maar ik ben alsnog gewend om mijn pinpas te nemen. Dus dan denk ik elke keer, ik moet even naar de winkel. Dus ga ik eventjes en denk ik, shit, pinpas vergeten. Ga ik terug, denk ik, ik kan gewoon met mijn telefoon betalen. Maar het is wel handig, want je bent op je telefoon bezig. Je drukt 2 keer, legt hem erop en je gaat weer verder. Mm-hmm. Ja. Dus
zouden ook je identiteitskaart op je telefoon moeten hebben. Dat lijkt me ook handig. Ja, ik heb gewoon een foto. Want vanaf je 14e volgens mij moet je hem verplicht bij je hebben. Als je hem dan niet hebt, dan kunnen ze een boete geven. Ja. En als je echt iets fout hebt gedaan, dus ze controleren niet alleen op ID, maar ze hebben ook echt bij je nog zien. Ja, ik heb hem altijd bij me. Okay. Ja, ik eigenlijk ook. Ik nu ook, denk ik. Volgens mij ken ik mij. Maar als je bijvoorbeeld echt iets verkeerd hebt gedaan en ze willen dan je ID zien en je hebt hem niet bij je, dan is de foto niet genoeg. Dan nemen ze ook echt gewoon mee en dan moeten ze identificeren. Maar als ze gewoon controleren, dan is het meestal wel goed als ik hem op de telefoon laat zien, denk ik. Ja, ja, ja. Dus ik heb gewoon een foto van, maar het is altijd handig om gewoon mee te nemen. Mm-hmm. Dus dat. Maar ja, op zulke foto's heb je ook altijd mensen die zich dan gaan bewerken en hun leeftijd aanpassen naar 18. En dan daar weer bier gaan kopen. Ja, maar als jij bier gaat kopen en je ziet er niet 18 uit en je laat een foto zien, dan gaan hun niet zeggen, oh ja, ik zie op de foto dat je 18 bent. Mm-hmm. Dat gaan ze niet doen. Dus dat is ook een beetje dom als je dat gebeurt. Ja, ja, ja. Maar, ja, dat is niet nieuw. De broer van een vriend van mij, die was 17, ging een keer sigaretten kopen. Heeft gewoon tegen die gast gezegd, ja, als ik heb mijn ID niet mee, maar als ik niet 18 was, was ik dan niet gekomen. Die heeft het gewoon meegekregen. Wat een goede logica. Ik ga een keer met mijn 4-jarige nichtje daarheen, die mag wat zeggen. Ja, hallo, maar als ik niet 18 was, was ik hier toch niet gekomen. Geef mij een check. Dat werkt hoor. Nee, maar überhaupt, hoe werkt dat? Dat mensen daar überhaupt in geloven. Ja, waarschijnlijk was zo'n pipo die dan denkt... Ik verdien ermee, laat, dus laat hem. Klopper. Ja. Meestal als je dubbel betaalt, geeft het ook wel mee. Mm-hmm. Ja. Niet uit ervaring gesproken. Met hem wel. Ja. Ja, maar sowieso, waarom zou je überhaupt sigaretten willen kopen? Dat is zo duur. Ja. Nou, op zich valt het wel mee, maar tenzij je veel rookt. Volgens mij is 5 euro per pakje. Nee, dat is toch 11,50 per pakje? Echt, voor zo'n klein pakje? Hier. Ga eens even opzoeken. In Oostenrijk was het 5 euro. Pak sigarettenprijs. Nou, ze hoopt naar de Melbourne. Dat is maar 0,65 per... hallo. 0,05 per pakje van 19 stuk. Dat klopt. Dat klopt. Nee, joh, dat kan niet. Ik ga even kijken. Ik zou het staan iets met Marlboro hier. Dat kost bij ons een pakje Marlboro nog meer dan de 7 euro. Ja, dus precies. Dat wel rond achter. Maar ik weet niet hoe oud dit artikel is, maar jawel, hier 2020. Het wordt telkens duurder, omdat ze roken dus willen afschaffen. Maar ja, afschaffen, gewoon zorgen dat het minder wordt. Ja, maar als je er aan verslaafd bent, dan ben je er ook echt lichamelijk aan verslaafd. Dus dan kan je niet meer zonder. In plaats van dat je gewoon verslaafd met een laptop. Als iemand je laptop dan wegpakt, dan ga je niet ontwenningsverschijnselen doen. Nee, je gaat alleen bij roken hard janken. Maar... ja, ik tenminste wel met een ding van 800 euro. Je gaat dan flexen. 800 euro! Koop hem! Maar ja, hier staan allemaal video's op. Dus ja, daarom wil ik hem altijd houden. Ik heb ook een harde schijf waarop ze allemaal staan. Omdat ik, als YouTube het ooit verwijdert, dan heb ik ze tenminste allemaal nog. Dan kan ik altijd de Noah Sambrink vlog nog eens kijken. Ja, ja, ja. Ja. Leuk. Oh, dat was echt lachen hoor. Ik wil gewoon een kanaal-icoon. Ja, 100%. Maar jij was echt een tijd de enige die mensen telkens om gingen vragen ofzo. Mensen, oh. Mensen gingen vragen van wanneer komt Noah weer. Was ook de enige die echt meedeed. Ja. Ja, je had al die piepo's die vinden dan, dat is niet echt cool, zeg maar. Mm-hmm. Als je gaat vloggen. Ja, het grappige is, ik vind het wel grappig, dat in de tweede, derde, toen vond echt iedereen dacht van, waar ben je mee bezig? Ja. En nu zit ik een beetje in vierde, vijfde. Ik weet nog dat je op dat vlakbij de lerarengebied boven de brug was. Dan heb je zo'n stukje, of een soort van op het plafond of zo, dat je kan zitten. Dat je zo met glazen zo naar beneden kan kijken, de brug was allerlei. Ja, ja, ja. Daar liep jij toen een keer, volgens mij was het in de brugklas. Ik ging zo vloggen en deed zo heel stiekem. Dus ja, iedereen zit me hier aan te kijken. Ja, ja. Maar dat is denk ik best wel veranderd. Ik denk dat je best wel gewoon nu door de school kan lopen met je camera. Ja, nee, maar ik dacht vroeger altijd,
Al vanaf mijn eerste vlog dat ik een soort bekendheid was. Dat iedereen me 100% cool vond en mijn handtekening bouwde. Ik ken jou van de jongen in de brugklas die alle Amerika's presidenten kan opnoemen. Ja, ja, ja. Maar ik was daar ook zo flexend mee dat ik iedereen dat wou laten horen. Dus jij hebt toen een keer van een vriend gehoord van, yo, in de mediatheek zit een jongen die kan alle president ja, van Amerika. Oh, dat moet ik horen. Dus ik ben in de mediatheek. Ja, het was ook zo raar. En toen twee jaar laatst bij jou in de klas. Ja, maar het was altijd zo dat als je op een verjaardag zat en het was een beetje zo'n ongemakkelijke stilte, dat je gewoon kon zeggen, hé, hey, ik ken alle Amerikaanse president, zal ik ze opnoemen? En zo, dus ja. En dan twee minuten later weer stil. Ja, en dan iedereen zo van, wow, hoe kan je dat? Ook in Schotland heb ik ze nog door de microfoon van die bus zo. Daar heb ik toen aan Namur heb ik dat ook gedaan. Namur was leuk. Namur, dat was lachen. Grappig, hoe jullie pizza gingen bestellen op dat... Gingen pizza bestellen? Ja, jullie gingen pizza bestellen op dat hostel, maar dat eten niet te eten was. Die kregen rauw vlees daar. Oh ja, dan kreeg je zo'n papje met allemaal fijn gestampte marmelade of zo, weet ik wel wat het was, met bonen erbij gepleurd. Het was echt niet te eten, dus ik zit gewoon met zo'n chips daar te eten. En toen hebben we, ja, ik kan het niet heel erg meer herinneren, maar ja, toen hebben we een pizza besteld. Ja, nou het grappige is, ik ben echt iemand die echt alles eet. En bijna nooit iets vies vindt, maar dat was eten wat zo goor was. Dat was niet te doen. En toen, maar je kreeg ook iets van een spinazietrap of zo. Ja, ja, ja. En daar kreeg je een stuk vlees bij, wat gewoon alleen aan de buitenkant was het een beetje bruin. En dan ben ik dan volledig roze. Ik denk dat ik echt, als ik het echt goed door had geslikt, want ik nam een hap en ik spuugde het uit. Maar als ik het door had geslikt, misschien wel gekotst. Dat was echt, echt heel slecht. Ja, en toen was er daar een soort bar waar je dingen kon kopen, zoals chippies en dat soort dingen, super duur. En dan ging je daar staan en die man zei, waarom koop je nu al eten? Vond je niet lekker of zo? En dan dacht hij van, ja, dat was ook niet lekker. Hallo, je wilt toch dingen verkopen? Dan ga je mij toch niet uitschelden of zo? Maar ja. Ik had ook weer gewoon, we gingen 2 dagen toch? Ja, 2 dagen. Ik had voor 10 euro bij de supermarkt eten gehaald. Ik heb in Namur ook nog iets van 15 euro, misschien wel meer, in de supermarkt uitgegeven. En toen had mijn moeder ook nog iets van een prikkelbus en een zak snoep gehouden of zo. Dus ik had een hele tas vol eten op mijn kamer. Ik maar door eten. En dan gingen we naar de stad en dan ging ik daar opnieuw eten aan. Dus ja, heel veel suiker gehad. Ja, ja, ja. Maar zo herkende ik jou altijd wel met een kluisje vol eten en een tas vol eten en dat soort dingen. Oh, ik altijd dacht van, hoe komt hij eraan? Maar ja, Rijnberg, daar zijn we ook nog samen heen gegaan, naar Duitsland. Rijnberg? Duitsland. HAVO 3. HAVO 3. Ik ben in tweede met Labo. Oh ja, toen gingen we ook Duits praten. Ja, ja, ja. Toen we ruzie kregen. Dat was makkelijk, uit. Jongen. Dan had je zo'n kaartje waar de zin op stond, dan las je hem voor en dan zei ze wat. En dan had je een nacht. Ja, ja, ja. En toen had je daar ook, daar gingen we ook lunchen. En dat eten was ook goor. En dat was echt super grappig. Want oh ja, daar had je, ja, je had allemaal niet thuis dingen. Sinaas-cola, dat is op z'n wel te drinken. Ik hou er niet zo van. Maar ja, en daar had je dus zo'n, in Duitsland lunchen ze dan altijd warm. En daar had je allemaal dingen. Maar speciaal voor ons was er 1 grote pan waarin je gewoon direct zat. En al die mensen liepen daar met hamburgers en patat en zo. En wij kregen zo, met zo'n soeplepel zo direct. En zo was echt. Ik kan het niet herinneren. Volgens mij heb ik gewoon allemaal taart en shit gekocht. Gewoon, volgens mij heb ik allemaal alles van de toetjesbak gepakt. Ja, maar 90% die heeft daar gewoon niet uit die directbak gegeten. Dus ja. Ja, maar ik had natuurlijk ook weer een tas vol eten mee. Mm-hmm. Toen. Maar in Namur was het ook. Ik zei de hele tijd gewoon, je ne sais pas, van ik weet het niet. Of kan je dat herhalen, s'il vous plaît. En gewoon de hele tijd dat en dan. Toen kreeg ik ook een 6. Ja, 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 ja. Namur was ook echt gaar, want sowieso. Ja, we hadden dat hele boekje van tevoren. Ja, en dan had je mevrouw Roos die helemaal, ja, maar je staat er straks met je bek vol tanden omdat je het boekje niet uit je hoofd kreeg. Ja, maar je had dat boekje, maar daar stonden alleen de Nederlandse zin in. Dus je moest jezelf nog vertalen. Oh ja. Maar ik had die helemaal vertaald. En toen werd ze ontzettend boos. Omdat ik niet naar de hele klas ging doorsturen als mensen stonden pleuren. Maar ik was zo trots dat ik dat hele boekje had vertaald, dat ik dacht, ja, iedereen moet weten. Ja, dat was ook totaal niet nodig uiteindelijk. Dat is een beetje Frans kon en ik kan een beetje Frans. Ik kan op zich uiteindelijk niet meer, want ik heb al 2 jaar geen Frans meer. Maar toen wel, dus dan kan je gewoon met standaard zinnetjes lullen. Dat is ook precies wat ze vragen. Maar ik weet nog dat we weerd hadden. Je had in die tassen liggen. Oh, dat was het beste verhaal ooit. Dat was een les of zo. En de pauze daarvoor zeiden ze van, ja, ooit gingen we onder de tas direct liggen en zo. En toen dacht ik van,
oh, wat ga ik doen? En toen ging iedereen zo tassen er tegenuit zetten en ik lag daar zo gewoon voor in de klas. Toen zaten we in die les. Hoe lang? 20 minuten of zo? Ja, dit is opeens stil, je hoort opeens zo. Ja, maar ik kon me gewoon niet meer stil houden. Die grond lag pijnlijk, want je lag dus niet op je rug of zo, maar je lag dus op je zij de hele tijd, want anders past die er niet onder. En meneer, die Duitser Sandy, daar kwam ik uiteindelijk onderuit en die zat me echt zo aan te kijken van... En toen, toen kwam ik daar zo en zo, hallo? En toen zei hij zo, jij bent toch altijd degene die vindt dat ik strenger moet zijn? Want hij was altijd zo, hij liep volledig over de heen lopen. Hou maar een rode kaart. En toen zei hij, hou maar een rode kaart. En toen dacht ik van, oké, prima, ik ga een rode kaart halen, doei. Heb je die toen echt gehad? Ja, ik denk zelfs dat ik nog heb. Ik heb nog nooit een rode kaart, nou, moeten halen wel, maar nooit gehaald. Wat heb je dan gedaan? Nou, we zeggen, Noah gaat een rode kaart halen. In de brugklas zei mevrouw Koudijs een keer, ja, ga maar een rode kaart halen. En toen zei, terwijl zij mij heel erg mocht. En toen zei ik, want dat was mijn mentor toen. Toen zei ik gewoon, maar ik vind het eigenlijk niet echt nodig. Ik kan wel gewoon normaal doen, toen hoeft u niet meer te halen. Daarnaast hebben we die BV-docent. Die met het roze haar. Ter Horst. Geen nee, niet Ter Horst. Toen moest ik die ook halen, omdat ik een vliegtuig in de prullenbak probeerde te gooien. En toen ben ik gewoon weggegaan. En toen de volgende les zei ze, ja oké, volgende keer niet meer toe. volgens mij nog één keertje. En Corbij ging dat tegen mij gebruiken. Want we zaten in het vijfde en ik heb dus nog nooit een rode kaart gehaald. En toen zei hij, Noah, probeer nog een rode kaart te halen voor je hier van school gaat. En dan ging hij dan de hele tijd mee dreigen bij mij. En hij ging altijd mijn spullen pakken en op de gang gooien. Ja. Nee, dat was sowieso hilarisch. Je hebt een keer een flesje water van mij uit het raam gegooid. Ik zat daar dus altijd, want hij was altijd de hele les aan het vertellen over geschiedenis en zo. Zat ik daar zo met mijn laptopje, want ik was echt een beetje nerd. Dus de hele tijd meetikken met alles wat hij zegt. En toen zei hij zo, Harmer, jij bent niet met school bezig. En ik zo, kijk mijn samenvatting, kijk. Wow, kijk. Geen samenvatting. Ik had gewoon alles overgetikt wat hij zei. En dus uiteindelijk had ik echt een 50 pagina geschiedenis van oertijd tot... Hoe is jouw boek uitgepakt? Je had er zo'n verhaal geschreven van 100.000 woorden. Ja, God. En mevrouw, de docent die mij daarvoor had uitgedaagd, die wou dat ik 100.000 woorden ging schrijven in een verhaal. Die heeft toen 52.000 woorden gelezen ook. Daar schaamde ik me nog het allermeest voor. Ze heeft gewoon gelezen. Nee, dat was echt een poepverhaal zeker. Nou, ik heb dus uiteindelijk helemaal aan het begin, ben ik dus het begin nog een beetje gaan herschrijven, zodat het een beetje logisch werd. Ja, okay. Maar uiteindelijk, als je 100.000 woorden schrijft, zit er geen... Het idee van een verhaal is dat het een begin en een einde heeft. En jij bleef gewoon dingen doorschrijven. En ik bleef gewoon dingen doorschrijven om meer woorden te krijgen. Dus het is een beetje als een hele serie boeken, maar dan aan elkaar geplakt, zonder een logisch einde, behalve dat het hele einde was dat iedereen dood was. Ik ook. Ja, jij ook. Hoeveel woorden in een normaal boek? De hele Harry Potter serie samen heeft 100.000 woorden. Wat? Echt? Ja. Dus je, oh, jezus. Mm-mm. Ja, sorry, maar ga ik die boek niet lezen? Nee, maar ik was ook niet zo van lezen. Jij ging ook dood in het laatste hoofdstuk in dat boek. Jezus, nou. Ik heb er wel de hele tijd in gezeten. Ja. Jij was soms bad guy en soms alweer eens good guy. En zo. Ik was gewoon letterlijk alles uit bekende series die ik keek, was ik daarin aan het toevoegen. Dus dan opeens een... slechterik die overliep en dan liep die weer over en zo. Heel slecht verhaal was het. Maar ja, uiteindelijk heb ik die 100.000. En ik heb nog nooit een taart daarvoor gekregen, want ik had gewet voor een taart. Dus nice. Zij denkt waarschijnlijk nu dat ik van school ben en denkt ze van, eindelijk ben ik van de taal. En dan kom ik daar volgend jaar. Welke was het? Hallo, van de A43, mevrouw Verbuijen. Ja, oh, dat was zo geweldig. Ja, heb ik toen met jou mijn middeleeuws verhaal heb ik gedaan? Ja, ging we dat opvoeren. Het zwart toch? Nee, dat was bij CKV. Oh. Oh ja, toen klapte ik zo, toen gooide ik mijn telefoon door de klas heen. Ja, dat was heel geweldig. We moesten een toneelstuk doen, maar het hele idee daarvan was dat we hem helemaal uit ons hoofd gingen leren en echt het professioneel gingen aanpakken. En toen, maar toen zei ze, je moet hem vandaag doen. Toen bleek uiteindelijk dat we heel te weinig tijd hadden, dus toen gingen we met twee bezems, gingen we daar staan. Oh ja. En ik ken hem ongeveer uit mijn hoofd, maar Noah die stond de hele tijd zo met zijn telefoon. Ik die had nog niks gelezen. Hij had alles geschreven. Ik had alles gedaan. Dus toen uiteindelijk deed hij zo op ongemakste sowieso. Woe. Ik wou daar een Minecraft zwaard voor halen. Ja. Zo'n piepschuim Minecraft zwaard dat ik daar stond. En die wou ik toen cadeau geven aan een vriend daarna voor zijn verjaardag. Toen heb ik jou uiteindelijk nooit meer gehad. Ja, maar het slechte was, toen uiteindelijk gooide jij je telefoon kapot. En toen zei ik zo... Je hebt zo dat internetfilmpje dat zo'n man zegt, zo...
kom op dan. Dus ik wou dat zo nadoen. En ik sta zo met mijn telefoon. Kom op dan. En ik gooi zo mijn telefoon door de klas. Dat was echt het beste toneelstuk ooit. Vooral omdat jij gooide die telefoon toen. En toen zei ik zo van... En ik maak je kapot. Net als je telefoon. En toen was de hele spirit van het verhaal was weg. En toen hebben we daar een 9 voor gekregen. Echt? Ja. Oh ja. Maar, en in het vijfde heb ik... Zat jij? Jij zit niet in... Bij mij in de klas 5. Niet in stamklas, nee. We hebben wel les samen gehad. We hadden Reinders. En die kwam invallen voor een docent die zwanger was. Ik ben haar naar Hoksbergen. Hoksbergen was zwanger en toen is er een meneer Reinders gekomen. En die man, die deed naar elke zin. En dan waren we op de helft van de les. En dan zegt hij aan het eind van de les, wat al bijna is. En dat was echt piepo. En toen ging hij ook... hij wou een filmpje laten zien. Voor zo'n... De Wereld Draait Door ging ze zo'n boek bespreken. En hij zegt, dit boek is echt leuk. Toen ging we dat filmpje kijken. Van De Wereld Draait Door. Dat ze het ging bespreken. En toen ging er van die autoplay staat er dan aan. En toen het volgende filmpje was... Chantal komt werken bij de appie. En toen zegt hij... Kom, we gaan deze kijken. En hebben Chantal zich gaat werken zitten kijken voor de rest van de les. Zo raar. Maar dat was echt mooi. En toen kwam mevrouw Hoksbergen. Ja, dat was gewoon een goede Nederlandse zin. Gewoon aardig. Alleen het probleem was met Reinders. Hij vond alles wel prima, weet je. Dus dan las je een poepboek dat geen literatuur was. En dan zegt hij, ja, prima, lees maar. En dan mevrouw Hoksbergen. Ja, jij moet nog 35 boeken lezen. Want die waren helemaal niet van de literatuurlijst. Dat was een beetje het probleem. Nou, nee, echt, Nederlands was altijd hilarisch, omdat ik dan, had ik ook in de vierde, had ik een Nederlands boekbespreking. Dat was over het allerslechtste boek wat ik ooit gelezen heb. Dus dat was echt een flukboek. En ik had met 3 mensen die niks deden, had ik het gedaan, maar ik dacht gewoon bij die 3 mensen, yo, ik heb een goed idee. Ik doe het woord, haal ik sowieso een goed cijfer en jullie maakt niet uit, want jullie doen toch niks. Dus hier hebben jullie alle informatie over het boek wat je moet weten en als ze vragen stellen, dan geef ik dit gewoon als antwoord. En toen zaten we daar bij het ding en toen vroeg hij als eerste, nou, wat vind jij van het thema van het boek? Dus ik zei, nou, het thema van het boek is liefde. En toen wou ik nog iets verder zeggen en toen zei hij, nee, ik vind dus het thema van het boek is dit en dit. Toen heeft hij 9 minuten gepraat over het thema van het boek. Toen hebben we 2 minuten nog over het verhaal gepraat. En toen zei hij in de afloop, ja, weer met een 6. Ik vond dat je te weinig praatte. Oh mijn god. Omdat hij 9 minuten gepraat heeft. Oh, nice. En toen dacht ik ook van... Hallo, ik heb het hele boek gelezen. Het was een ontzettend stom boek. En geef mij een 10 die ik verdien. Maar ja, zo was een beetje mijn hele leven. Maar uiteindelijk ben ik mijn Nederlands geslaagd met een 8. Hè? Dus met een 8, zeg. Heel trots op mezelf. Even kijken, jij hebt hoger dan dat je moet staan voor om naar VWO te moeten, of niet? Ja, het gemiddelde moest zijn een 7,6. En ik stond een 7,9. Oh, oké. Dat is leuk. Voor examenvakken, niet voor gym en zo. Nee, voor examenvakken. Ja, okay, ja. Maar sowieso snap ik niet waarom we ooit gym hebben gehad op een hele school. Oh ja, we hebben nu V, hè? We hebben nu een V voor gym en geen cijfer meer. Mm-hmm. Oh ja, dan moest je gewoon aanwezig zijn, dan kreeg je een punt. En je best doen, dan kreeg je een punt. En dan, dus je kon 2 punten per les verdienen. Alleen we hadden altijd 2 lessen achter elkaar. Zodat we alle lessen in 1,5 jaar moesten proppen. Dus als je dan 1 keer niet aanwezig was, dan was je 2 punten kwijt. Ja, ja, ja. Maar eigenlijk was ik altijd wel aanwezig. Maar dan, maar als je dus je kleren niet bij je had, dan was je wel aanwezig, maar dan kreeg je weer geen punt omdat je niet je best hebt gedaan. Je kon niet meedoen. Mm-hmm. Dat systeem klopte niet echt, vond ik. Ja, echt. Ik was toen nog zo'n kleuter in de vierde. Echt, ik ben veranderd tussen de vierde en de vijfde. Toen had ik 1 keer mijn kleding niet mee. Ik had dat van... En toen ging ik bijna huilen of zo, maar... Wat? Zoals ja, dat denk ik in het derde ben ik het meest veranderd. In het tweede probeerde ik echt de clown uit te hangen en nu ben ik gewoon ziek grappig. Ja, laatst praat ik met jou over met iemand. En toen had ik het zo over Sambrink en zo. En toen zei hij van, oh ja, meneer Sambrink, ik heb daar een hekel aan. Nee, grapje, toffe man. En toen zei ik zo, nee, ik had het niet over meneer Sambrink. Okay. Ik had het over Noah Sambrink. En toen zei hij, oh, dat is echt een klootzak. Ik mag weten wie het is. Ja, na de opname. Okay. Dus dat was echt een lach. Dat hij echt zo zei van, oh ja, daar heb ik weer een kort podcast mee. Oh, jij mag hem? Ja, oh, nou, sorry, ik heb niks gezegd. Maar ja, grappig. Hilarisch. Geweldig. Weet je wat ik me echt aan kan ergeren? Aan van die mensen die gewoon totaal niet aan de coronaregels houden. Mm-hmm. Totaal niet. Hey, we hebben zo'n markt. Ik heb een foto gemaakt. We hebben zo'n markt op de Pizekamp bij ons bij het pleintje. En die is echt... Hier, ik heb er een foto van gemaakt. Oh, godverkeerd. Nu moet ik echt
Wat is het? Godverdomme. Oké, laat maar zitten. Er lopen zoveel mensen. Het is niet te doen. Waar is die foto? Ik krijg dood van binnen. Nee. Hoe zit jij zo van, hallo, dit is de foto en dat was hem. Dat was de verkeerde. Misschien moet ik in mijn andere galerij kijken. Oké. Maar er lopen zoveel mensen en dan moet ik daar doorheen fietsen. Dat is niet te doen. Ja, toen ook. Dan loop ik omheen, maar dan ben ik 5 minuten lang bezig. Je had ook die demonstratie waar iedereen eindigt op een groepsknuffel. Ja, dat ook zo. Toen dacht ik ook echt van, ja. Niet waarderen. Maar daar kan ik niet zo goed tegen. Ja. Is er nog iets wat je wil zeggen tegen alle podcastkijkers? We zijn al een uur verder, hè? Ja, daarom. Ja, we zijn bijna langer bezig dan de allereerste podcast en die was de langste. Echt? Die was 1 minuut en 10 minuten, dus we zijn er al bijna overheen. Die van Sam was 1 minuut 7. Oh, top. Dan zijn we daar echt al bijna overheen. Ja. Maar ja, 1 minuut. 1 minuut 1. 1 minuut 1. Dus ja. Wat ik nog wil zeggen. Ja. Ik kan ook gewoon niet meer serieus. Ja. Je hebt het zo. Ik denk dat we zo bij moeten stoppen. Moeten we langs doorgaan? Nee, we kunnen zo nog even een opname man leest de vrouw doen na lunch. Wat? Man leest de vrouw. Oh, dat kunnen we ja, van de serie. Oh, ja. Ja, kijk, ik heb hem zelf. Ik heb helemaal niet zoveel. Ik heb zoveel series gekeken. Slijm in gezicht. Ja. Ja. Maar ik heb allemaal Netflix series. Mannen lezen met vrouw. Nou, dat gaan we zo doen. Lees je dat nou eigenlijk ironisch of... Allemaal. Oké, fietsvakantie te goed. Stella. Ja. Heel erg bedankt voor het kijken. En dan zie ik jullie allemaal bij de volgende video. Tot ziens. Doei. Tot later.